Nou, goeiedag. Je neemt het er maar even van. Een lekker ijsje. Ja. Heerlijk. Wat voor smaakjes zit erin? Boerenjongens. Altijd goed. Altijd lekker. Wat vind je van de muziek, Joen? Leuk. Ja, nou ben ik met je haar op paard. En vroeger stiek ik zelf met mijn ouders. Of hier net, maar de kast. Mijn haar leeft dit. Dus leuk. Nou, het gaat fantastisch hier. Ja, hast het wat naar het zin? Ja, maar dat is net helemaal mijn muziek, hè? Maar we krijgen wat loerder en alles en wat rocker. En dit is voor jou de eerste keer, Admiraliteitsdagen. Nee, Wanneer hast nog een keer west? vorig jaar Ja, wat vind je het mooiste hier nou aan? de muziek. Weer de West-Rijn. Dat is een eindje fietsen. Ja, ben in de auto, hè? Ja, zeker. Waar is de Bob? Wat zijn hem? Waar is de Bob? Ja, deze bellen. De Hoenekop-fan. Voor mij zie je wat tot nota. Jazeker, de wolprotten drukte, maar dit wordt maar mooi. En waarom toch niet hem bij Matthew naar Dokkumta? Omdat ik ja, dat er protten drukte weer, maar dat klopt dus wel aardig. Nou ja, we zullen zaterdag er even heen en dan, nou ja, maar wel een voorproef, ja. Ah, superleuk hè? Mooi toch? Lekker druk, mooi waar, kind en beter. Wat vind je van de muziek? Ja, hartstikke mooi, prachtig. Voor elk wat wils.